Een locomotief met vele kleuren. Op een dag was James zich aan het uitsloven en probeerde te bewijzen dat hij de snelste rode locomotief op Zolder was. Maar toen deden zijn remmen het niet, kon hij niet meer stoppen en reed hij de treinremise in. Dus moest James naar de werkplaats om gerepareerd te worden. Moet je mijn mooie verflaag nou eens zien? Wees gerust, beste vriend, want we hebben jou echt zo weer opgelapt. Heel lang geleden zei de dikke controleur tegen me dat als ik me nog één keer zou misdragen, hij me blauw zou verven. Oh, het spijt me, baas, maar ik kon geen rode verf meer vinden. Maar we hebben wel genoeg blauwe verf. Blauw? Ik zal nooit meer hetzelfde zijn als ik blauw word geverfd. James! James? Wat is er met je glimmende rode verflaag gebeurd? Je lijkt op Thomas! Huh? Blauw? Ik ben blauw! Oh nee! Niemand vindt blauwe locomotieven schitterend! Gordon heeft last van zijn stoomketel. Kun jij alsjeblieft de sneltrein voor hem trekken, James? Niet met deze kleur, nee! Wat zal iedereen wel niet zeggen? Het maakt niet uit wat voor verflaag je hebt, James. Het gaat er alleen om wat je doet om heel nuttig te zijn. Kijk, papa! Edward zal onze trein vandaag trekken. Oh. Hè? De sneltrein trekken is nog nooit zo gemakkelijk geweest. Deze rijtuigen zijn zo licht dat ik zo hard kan rijden als ik wil. Woehoe! Maak plaats voor een belangrijke locomotief. Hier komt de sneltrein. James, sloof je niet zo uit. Straks heb je weer een botsing. Ja, ja, ja. Oh, oh nee. Oh. Phew. Het was gelukkig maar een droom. Hier is James. James, ben jij dat? Je lijkt op mij. Ben ik groen? Oh, dit is vreselijk. Je staat tenminste wel weer op de spoorrails, James. En ook precies op tijd. Henry heeft vertraging. De dikke controleur wil dat jij zijn zware goederentrein op je neemt. Voor een zware goederentrein voelt dit wel heel erg licht, zeg. Misschien maakt groen je wel sterker. Sterk en groen, net als Henry. Dat ben ik. Misschien moet jij je ook groen laten verven, Rosie. Dan word je net zo sterk als Henry en ik. Nou, misschien moet jij je niet zo uitsloven, anders maak je straks weer een botsing. Yay! Huh? Kijk uit, Edward! Oh, oh nee! Dit wordt me te veel. Alweer een nachtmerrie. Hier is James. Ja, James. Ik ben zo blij dat we je nu Spencer's uitgeleend van de dikke controleur mogen gebruiken. Ik zie dat je zilveren verflaag prachtig is opgeboend. Heel erg slim. Zilver? Oh ja! Dit noem ik er nog eens schitterend uitzien. Woehoe! Zie ik er niet fantastisch uit? Sloof je toch niet zo uit? Wel heel erg op en neer hier achterin. Oh ja, sorry hoor.
Als je je blijft uitsloven, James, dan krijg je zo weer een botsing. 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 Kom maar. Botsing. Philip! Nee. Ik wil echt niet weer een botsing maken. Oh nee. Oh nee. Bruin. Paars. Geel. Groen. Oranje. Oh nee. Nee. James. Alsjeblieft, meneer. Het spijt me dat ik me gisteren zo uitgesloofd heb. Het maakt me niet uit of u me blauw, groen of zilver verft. Zolang ik maar weer heel nuttig kan zijn, meneer. Ja, James, ik heb je al lang geleden verteld dat als je je nog één keer zou misdragen, ik je blauw zou verven. Maar luister, ik zie dat je echt spijt hebt. En volgens mij is het dan niet meer dan eerlijk om je in een kleur te verven die het beste bij je past. Oh. Hallo, Thomas. Hallo, James. Het is goed dat je weer op de rail staat. Helemaal gerepareerd en ook opnieuw geverfd. Ik ga vandaag echt geen woord over mijn verflaag zeggen, hoor. Echt niet? Het maakt niet uit welke kleur ik heb. Het gaat er alleen maar om wat ik doe om heel nuttig te zijn. Wie heeft je dat verteld? Oh, nou jij, Thomas. In mijn droom. Maar hoe dan ook, volgens mij ziet mijn glimmende rode verflaag er vandaag weer schitterend uit.